Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Een speciale uitzending van Extra Journaal. Welkom bij deze speciale uitzending van Extra Journaal. In deze uitzending spreek ik met Albrecht Bakhuis. Welkom. En dat doen we over het boek, het proefschrift wat hij geschreven heeft. Autonomie, toezicht en interventie in de Caribische landen van het Koninkrijk der Nederlanden. Nou, dat is een onderwerp voor mensen die geïnteresseerd zijn in politiek, die geïnteresseerd zijn in openbaar bestuur. Hele interessante tijden en een interessant onderwerp. Ik heb het boek gelezen en ik wilde met hem een paar vragen stellen, omdat we de laatste jaren veel te maken hebben met vragen over autonomie, over interventie, over de toekomst van het statuut en dergelijke. En daarom gaan we nu praten met Albrecht Bakhuis. Nogmaals welkom. Dankjewel. U bent begonnen in het boek in 2011, dat is 9 jaar geleden en toen zag de hele wereld er nog anders uit. Had u toen kunnen denken hoe actueel het onderwerp in de loop der jaren zou worden? We zitten nu met de voorwaarden voor leningen. Hoeveel interventies hebben we eigenlijk gehad? Nou ja, dus goed dat je daarnaar vraagt. Want toen ik in 2011 inderdaad begon, halverwege, toen waren we dus net een half jaar, net iets langer, na 10-10-10. Dat Curaçao als autonoom land in het Koninkrijk meer zelfstandigheid dan daarvoor in de Nederlandse Antillen had, voor zichzelf moest gaan zorgen. En ja, dat was toen nog een relatief rustige, maar wel spannende tijd. Iedereen was wel benieuwd naar hoe die nieuwe verhouding met Nederland, vooral in het Koninkrijk, eruit zou komen te zien. Hoe het vanaf dat moment zou gaan. Maar ik had nooit gedacht in 2011 dat het 9 jaar later zo spannend zou worden. Want noem even voor de kijkers, wat zijn de interventies die we allemaal gehad hebben? Nou, voor Curaçao, eigenlijk de spannendste was in 2017, op het moment dat er verkiezingen waren uitgeschreven, dat het interim kabinet Pisas had bedacht dat die verkiezingen niet meer nodig waren en dat de gouverneur dus aan Den Haag had gevraagd of dat wel een juiste beslissing was. Ja. En dat dus de Rijksministerraad had gezegd dat de gouverneur terecht dat landsbesluit tot uitstel van die verkiezingen niet had ondertekend. En toen heeft de Rijksministerraad ook gelijk een tweede besluit genomen, waarmee dus ook het hoofdstembureau werd versterkt om in ieder geval te verzekeren dat die verkiezingen doorgang konden vinden. Nou, dat was denk ik vanuit juridisch perspectief was dat het spannendste moment. Nou ja, verder op straat was het natuurlijk hartstikke rustig, maar bestuurlijk, juridisch en vanuit de juridische verhoudingen tussen Curaçao en het Koninkrijk na 10-10-10 is dit wel het spannendste moment geweest. Maar we hebben natuurlijk ook 2012 gehad, dat er een einde van een regering eigenlijk werd aangekondigd vanuit Nederland, of zeg ik het nu verkeerd? Wat we in 2012 hebben gezien op het moment dat het kabinet Schotten zich had verschanst, of dat Schotten zelf zich had verschanst in Forti, omdat hij niet wilde aftreden nadat hij een motie van wantrouwen aan zijn broek had gekregen. Dat is intern staatsrecht gebleven. Daar was geen interventie van het Koninkrijk of vanuit Nederland voor nodig. Natuurlijk werd er wel heel goed scherp naar gekeken. En was het ook wel even spannend of er een interventie zou komen, maar dat bleek dus niet nodig te zijn geweest. En dat is eigenlijk ook een van de mooie conclusies uit mijn boek. Het staatsrecht zou van zichzelf moeten werken zonder interventie van buitenaf. Onze parlementaire democratie die zou op zich redelijk goed moeten werken. En dat hebben we in 2012 wel gezien dat het relatief goed ging. Moet ik wel bij zeggen, en dat is ook een van de interventies die ik heb beschreven, is dat het kabinet Schotten natuurlijk al de eerste gele kaart heeft gekregen. En dat was de aanwijzing in het kader van het financieel toezicht. Ja. Maar dat had dus niets te maken, of tenminste niet direct verband met het latere aftreden en de staatsrechtelijke problemen die daar uit zijn gekomen. U noemt dat een van de mooiere conclusies, noemde u net. Een conclusie die we kunnen trekken over de afgelopen 10 jaar is dat er behoorlijk veel geïnterveneerd is. Zeker in vergelijking met de jaren daarvoor. En als je ook kijkt naar Sint Maarten, Aruba. Is er een achterliggende oorzaak van die vele interventies? Nou, wat mij is opgevallen is dat inderdaad na de ontmanteling van de Nederlandse Antillen op 10 oktober 2010, dat er vanuit Den Haag meer directe aandacht is gekomen voor het bestuur van de verschillende eilanden. En dan vooral Curaçao en Sint Maarten. Sint Maarten was als eerste aan de beurt.
met integriteitsonderzoeken, integriteitskwesties die daar speelden. En ook de gouverneur van Sint Maarten die vanuit Den Haag dus de specifieke instructie, de aanwijzing heeft gehad om nader onderzoek te doen naar de integriteit van het bestuur. Dus je zag in de loop van 2012, 13 vooral, met de eerste aanwijzing aan de gouverneur van Sint Maarten, dat er meer aandacht kwam. Ja. En dat is eigenlijk een groot verschil van de periode daarvoor. We hebben natuurlijk een lange tijd gehad van het land de Nederlandse Antillen, met 2 bestuurslagen. We hadden de staat en het parlement op het niveau van de Nederlandse Antillen. En we hadden de eilandgebieden. En het was een minder directe aandacht voor de eilanden, maar meer voor de Nederlandse Antillen. En je ziet dat na 10-10-10, ook omdat er, ik denk in de loop van de jaren 90 en in 2000, dus na de millenniumwisseling, dat er meer aandacht is gekomen voor gezonde overheidsfinanciën en de integriteit van het bestuur, die 2 thema's. En dat daar vandaan uit meer interventie vanuit Den Haag noodzakelijk is gevonden en achteraf ook wel gebleken. Ja. Dat is gebleken, want is de bevolking, zijn wij er beter van geworden? Ik denk niet dat we het direct zien, maar als je kijkt naar de manier waarop bijvoorbeeld in Sint Maarten dan nu wordt gekeken naar de integriteit van bestuurders, dat daar inderdaad wel grote stappen zijn gemaakt. Als je kijkt naar de manier waarop nu in Curaçao en in Aruba eigenlijk ook hard wordt gewerkt vanuit de landen zelf en de ministeries, vooral van Financiën, die kar dan trekken, wordt gewerkt aan het doorvoeren van bezuinigingen binnen de overheid en daarbuiten. De versterking van de inningsapparaten, dat zijn allemaal voorbeelden van hoe het nu in ieder geval beter gaat. En dat komt dus wel, dat is getriggerd eigenlijk. Dat sneeuwbaleffect is begonnen met een duwtje vanuit Den Haag. Maar je ziet wel dat dat uiteindelijk veel beter gaat. En natuurlijk, we zitten nu in een hele nare, vervelende crisis die we niet hebben zien aankomen. Maar daarvoor zagen we al dat er grote stappen werden gemaakt in de verbetering. En dus uiteindelijk ook het welzijn van de bevolking. Dus ja, het antwoord op de vraag, is de bevolking er beter van geworden? Ik denk dat de grotere aandacht voor het bestuur, en vooral als het om integriteit gaat en de overheidsfinanciën, dat er wel verbetering is te zien. Het staat niet in uw boek, maar we hebben nu te maken met de voorwaarden voor de leningen, wat ook wordt gezien als een vorm van interventie, zeg maar. Er zijn mensen die zeggen, nu slaat het een beetje te ver door. Nu wordt het te gedetailleerd wat er vanuit Nederland wordt opgelegd. Begrijpt u die geluiden? Ergens ook wel. En ja, zoals ik het net ook al zei, we hadden dit met z'n allen niet zien aankomen. Nee. Het bijzondere was dat toen ik het proefschrift mocht verdedigen, toen stonden we eigenlijk aan het begin van de COVID-crisis. We hadden de eerste paar bevestigde gevallen in Nederland. En ik was nog in Nederland en het was nog heel spannend of die verdediging wel zou mogen doorgaan op de Universiteit van Rotterdam. Maar toen hadden we dus niet kunnen zien aankomen wat er nu allemaal is gebeurd en zeker niet de economische effecten daarvan. Wat je wel ziet is dat thema's die toen ook al belangrijk waren, of eigenlijk voor de crisis al bestonden, bezuinigen op overheidsuitgaven vooral aan de uitgavenkant. Dat zie je heel sterk in Aruba. Daar heeft het CFT voor Aruba, het College Financieel Toezicht van Aruba, heeft al langer aandacht voor het verkleinen van het overheidsapparaat. Dat is een issue of een thema dat hier in Curaçao ook al een hele tijd heeft gespeeld, eigenlijk sinds 2012 al. En je ziet dus dat er wel een gevoel heerst vanuit Nederland voor het doorpakken. Dit zijn toch wel thema's die moeten worden aangepakt, moeten worden doorgezet. En nu is eigenlijk de kans om dat dan ook structureel aan te pakken. Dus je zou kunnen zeggen, als je het op een vervelende manier wil brengen, dan zou je zeggen, vanuit Nederland wordt de crisis aangepakt om door te pakken. Maar aan de andere kant kun je dus ook zeggen, of daar kun je tegenin brengen, deze issues die waren er al en die zullen er juist toe moeten leiden dat er gezonde overheidsfinanciën in vooral Curaçao en Aruba komen. Dus in die zin werken de interventies, werkt de grotere bemoeienis vanuit Den Haag? Op de langere termijn geloof ik wel, ja. Ja, en het is natuurlijk heel vervelend, het doet ook pijn, het zijn ook geen leuke maatregelen. Niemand vindt het natuurlijk leuk om, als we het er toch even over hebben, een van de voorwaarden van Nederland is dat binnen de semi-publieke sector alle medewerkers tenminste 12,5% van hun
inkomen inleveren. Dat vindt niemand leuk. Nee. Maar op dit moment zitten we wel in de situatie dat een hoop mensen hun inkomen in de totaliteit hebben verloren. Dus er was al langer aandacht voor die inkomensnormen. Er was al langer sprake van, en er zijn ook onderzoeken naar gedaan, dat er toch wel salarissen waren die misschien te hoog lijken voor de kleinschaligheid van de overheid waar ze in werken of de overheidsbedrijven waar men voor werkt. Dus dat is iets wat toch al aangepakt moest worden, dus dat levert uiteindelijk wel veel op. Ja. Zitten er ook nadelen aan? Een van de nadelen, en dat is eigenlijk ook een centraal thema in mijn proefschrift, is het inleveren van autonomie. Ja. Dat gevoel, dat is nooit een prettig gevoel. Als je hulp nodig hebt en je krijgt bijstand of er wordt geïnterveneerd op een dwingende manier, dan is dat nooit leuk, want je verliest daarmee tijdelijk of misschien wel structureel een gedeelte van de autonomie. Dat zie je bijvoorbeeld met het financieel toezicht, waar we het dus nu eigenlijk vooral over hebben. Het betekent gewoon het maken van die afspraken. Betekent dat je minder bewegingsvrijheid hebt, minder financiële vrijheid om zelf te bepalen wat je wilt doen en hoe je dat wilt doen. En het inleveren van, van die autonomie, dat is wel echt ook een gevoelskwestie en een kwestie van perceptie een klein beetje. Want het is natuurlijk wel zo dat ook Nederland als land, als onderdeel van de EU, ook zijn autonomie, van het EVRM, onderdeel van de internationale rechtsorde, ook een gedeelte van zijn autonomie heeft moeten inleveren. Dat hoort er in de tijd van globalisatie, hoort dat er voor een groot gedeelte bij. Maar ik kan me wel voorstellen dat voor Curaçao, als je dan inderdaad zegt van we hebben onze autonomie verkregen via het statuut in 1954. In 2010 zijn we eindelijk van het juk van de Nederlandse Antillen afgekomen. Dus nu mogen we het lekker zelf gaan bepalen. En dan krijg je toch een stroom van interventies uit Nederland van wat je moet doen met je ambtenarenapparaat. Welke bezuinigingsmaatregelen je moet nemen. Al dat soort zaken zijn geen beslissingen die je op eigen initiatief hebt genomen. Dus dat voelt al heel snel als het afpakken van je autonomie, om het zo maar te zeggen. Staatssecretaris Knops van Koninkrijksrelaties verzuchtte je zelfs dat de eilanden hun autonomie niet kunnen dragen. Het zijn van zelfstandig land in het Koninkrijk is natuurlijk ook wel een hele grote verantwoordelijkheid. En er zijn eigenlijk 3 centrale thema's die daarin aan de orde komen. En die zijn ook zo in het statuut neergelegd. Je moet de mensenrechten waarborgen. Je moet ervoor zorgen dat je deugdelijk bestuur hebt. En je moet zorgen dat je een stabiele parlementaire democratie bent. En dan heb ik de rechtszekerheid nog niet eens genoemd, maar die is voor nu die laten we even staan. Maar dat is nogal een aanzienlijke verantwoordelijkheid. Je moet een zelfstandig land runnen met een buurland als Venezuela, waar je nu mee te maken hebt, met conjunctuurgevoelige economieën. Dat moet je maar voor elkaar zien te boksen. En dus ook nog een bepaalde mate van welzijn creëren. De gezondheidszorg, het onderwijs, dat wil je allemaal op een bepaald niveau hebben en houden. Dat zijn nog wel grote verantwoordelijkheden. En je zou kunnen zeggen dat zeker met dit soort crisis, die we dus ook wereldwijd zien, maar waarvan wij hier de impact wat groter voelen, daarvan kun je echt zeggen van zijn onze schouders wel breed genoeg om dat te dragen? Ik denk dat het antwoord nee is op dit moment. En dat betekent? En dat betekent dus dat je hulp moet vragen van Nederland. Dat is ook gebeurd. Dat wordt dus ook gegeven en gevraagd. Dat is natuurlijk geen onvoorwaardelijke hulp en steun. Daar zijn dus onder andere deze voorwaarden aan verbonden. Maar het betekent dus wel dat je het samen moet doen. En dus moet accepteren dat je minder zelf mag bepalen. En dat accepteren is makkelijker gezegd dan gedaan. Want ik heb minister-president Ruggenaat hetzelfde zo emotioneel gezien als toen hij uitlegde dat hij niet blij was met sommige van die voorwaarden. Is dat gewoon iets persoonlijks of zou daar zakelijker tegen aangekeken moeten worden? Ik geloof zelf dat als je naar het welzijn van de bevolking van Curaçao zou kijken, en puur vanuit Curaçao's perspectief, als je daarnaar zou kijken, dan zou dat voorop moeten staan. En dan zou het zelf moeten bepalen van de regels of het zelf kunnen bepalen van het beleid. Dat zou op dat moment dan ook even naar de achtergrond moeten. Even minder belangrijk. Even minder belangrijk. Ik begrijp de emotie daarachter.
Ik begrijp ook misschien een stukje van het wantrouwen dat er misschien is. Van dit zijn tijdelijke maatregelen, maar voor hetzelfde geld zitten we er tot in de eeuwigheid aan vast. Dat begrijp ik ook. Maar laten we één crisis tegelijkertijd oplossen. En het eerste is dus nu de economische. En dan gaan we daarna wel weer verder naar de volgende stappen. We nemen even een break. We praten dadelijk verder over dit onderwerp. Tot zover. Bedankt, Albrecht. We zijn weer terug bij deze speciale uitzending van Extra Journaal. Speciaal over autonomie, toezicht en interventie. Albrecht Bakhuis zit naast ons, welkom. Hij heeft dit proefschrift geschreven over autonomie, toezicht en interventie in de Caribische landen van het Koninkrijk der Nederlanden. En dat is de afgelopen 10 jaar een actueel onderwerp gebleken. Niet alleen op Curaçao, op Aruba, op Sint Maarten. We hebben er nu weer mee te maken in deze coronacrisis. Achterliggende gedachte, of ja, de wijze waarop we samen zijn in het Koninkrijk der Nederlanden is gebaseerd op het statuut uit 1954, als ik het goed heb. Ja. Het wordt vaker gezegd, in de Tweede Kamer zijn er mensen die zeggen dat het beter afgeschaft kan worden. Aan jou de vraag, is het achterhaald, dat statuut? Is het oud en moet het weg, of werkt het nog? Nou, ik vind het statuut zelf, dat is een persoonlijke mening, een prachtig document. Het is goed doordacht. Het lijkt, als je naar de totstandkomingsgeschiedenis kijkt, dan lijkt het wat haastwerk te zijn. En in de loop der jaren zijn er ook auteurs geweest, juridische auteurs, die hebben gezegd dat er weerfouten in zitten. Of dat, inderdaad, en politici die zeggen het is achterhaald. Maar zolang we de banden met het Koninkrijk en met Nederland zo hebben, zoals we die nu hebben, en dat betekent in een doorlopend decolonisatieproces. En dat zolang we dus in ieder geval Curaçao, Aruba, Sint Maarten geen volledig soevereine staten, volledig onafhankelijke staten zijn, is dat verband van het statuut eigenlijk goed, moet ik zeggen. De systematiek waarin het is ingedeeld, wat zijn nou precies de bevoegdheden van het Koninkrijk en wat dus inderdaad de landen gezamenlijk moeten doen en vanuit Nederland, zeg ik even, kan worden bepaald en wat de landen vooral zelf moeten doen. Die systematiek, dat is ook een hele goede. Dat is goed neergelegd in het statuut en juist daarom denk ik dat het niet is achterhaald. Om het even wat concreter te maken, onderwerpen als defensie, het Nederlanderschap, de troonopvolging, dus alles wat met onze koning te maken heeft. Dat zijn onderwerpen die tot de bevoegdheidssfeer van het Koninkrijk behoren. Dat moeten we gezamenlijk doen. En dat is in het statuut neergelegd, dus dat moet je daar ook vooral houden. Dus ik zie het statuut ook als de grondwet van het Koninkrijk. En daarom, en de meeste grondwetten zijn redelijk tijdsloos. Die moeten af en toe wel een beetje worden gemoderniseerd. Maar in het statuut zitten geen bepalingen die met de tijd mee moeten, zou ik zeggen. De meeste zaken zijn redelijk open geformuleerd en dus ook tijdloos. Dus ik denk absoluut niet dat het is achterhaald. Sterker nog, het biedt veel kansen en mogelijkheden voor samenwerking die niet per se dwingend is vanuit het Koninkrijk of vanuit Den Haag, vanuit Nederland. Bijvoorbeeld het treffen van onderlinge regelingen. Dus dat zijn gewoon afspraken over onderwerpen die misschien tot de autonome sfeer van de landen behoren. Dus die zij bijvoorbeeld zelf mogen regelen. Daar kunnen landen alsnog voor kiezen. En het statuut biedt daar een basis voor om dat gezamenlijk te doen. Dus ik zou zeggen, niet in de prullenbak gooien, maar juist koesteren. Gewoon slim gebruiken. De woordvoerder van de grootste politieke partij van Nederland, de VVD, André Bosman, die ziet het statuut volgens mij zo snel mogelijk verdwijnen. Denk meer aan een gemene best, want niet alleen Bosman, ook andere parlementariërs in Nederland zeggen het statuut dwingt Nederland de rekening te betalen als die wordt opengelaten door de andere eilanden. Is dat politiek of is dat juridisch correct? Ik denk dat dat vooral politiek is.
Waar hij, of tenminste waar hij moeite mee heeft, of waar hij zich over uitspreekt, in ieder geval in de Kamer, of in de media, is dat dat zijn eigenlijk de banden die we hebben tussen Nederland en de voormalige koloniën. Die banden, die zouden in een andere structuur moeten. Maar dan kun je het statuut veranderen, of daar kun je een ander juridisch document van maken. Maar die banden, die kun je dus niet zomaar wijzigen. Dat is vanuit de Verenigde Naties zo bepaald. Dat is internationaal recht. Daar moet Nederland zich als voormalige kolonisator zich nog steeds aan houden. En daar is waar, voor in ieder geval Nederlandse politici waar de schoen wringt. En daar kan je niet zo heel veel aan doen. Voor alle duidelijkheid, jij bent juridisch onderlegd. Het is niet mogelijk dat van welke kant dan ook binnen het Koninkrijk, ofwel er wordt gezegd Curaçao wordt onafhankelijk, ofwel het wordt een gemeente van Nederland zoals Bonaire, zonder dat de bevolking zich daarover kan uitspreken? Nee, het instrument om dat te bereiken is inderdaad de wil van het volk moet daaruit blijken. Dus daar moet een referendum voor worden georganiseerd. Zo'n referendum moet vanuit de basisregels van de VN ook aan bepaalde vereisten voldoen. Je kunt niet zomaar een Facebook-enquête beginnen. Dat moet echt wel goed. Hele strikte regels. Maar het punt is wel, als het volk zich daarover uitspreekt, en dat hebben we dus een paar keer gezien, in 1993 toen de band van de Nederlandse Antillen moest worden behouden, in 2005 in Curaçao, Sint Maarten 2000, toen de bevolkingen hadden gezegd nee, wij willen af van het band van de Nederlandse Antillen. Nederland moet gewoon meewerken en dat staat dus ook in het VN-handvest. Nederland moet meewerken aan de keuze die het volk maakt en dat zijn verschillende smaken. Dat kan inderdaad zijn verdere associatie, zoals Bonaire heeft gedaan, dus een soort van bijzondere gemeente worden, of nog een verdere stap naar onafhankelijkheid, of misschien juist volledige onafhankelijkheid. Je begon met het proefschrift in 2011, een half jaar na 10-10-10. Op 10-10-10 was het een mooi plaatje op het Brionplein. Willem-Alexander, Maxima, Gerrit Schotten, Emily de Jong Elhagen, Nederlandse bewindslieden. Allemaal klapten ze voor de Curaçaose vlag. En leek er een sterke mate van verbondenheid. 10 jaar later, zijn we dichter bij Nederland gekomen of verder van Nederland vandaan? Nou, ik denk dat als je naar politiek, bestuurlijk niveau kijkt, dan is er heel veel veranderd. Mm-hmm. Ik denk dat Gerrit Schotten, waar hij toen zat, niet had gedacht dat hij zou zitten waar hij nu zit. Nee. En de anderen om hem heen op dat moment misschien ook niet, of juist wel. Maar wat er wel is gebeurd, is dat de verbondenheid en de samenhorigheid op het niveau van de burgers, die is niet zo goed te peilen. Wat we wel zien is dat bijvoorbeeld de inzamelingsacties naar aanleiding van de huidige crisis die in Nederland zijn georganiseerd en andere inzamelingsacties voor bijvoorbeeld Sint Maarten naar aanleiding van Irma in 2017, dat die heel succesvol zijn. Dat de Curaçaose, Bonaireaanse, Arubaanse toerisme, dat ook voor een groot deel afhankelijk is van Nederlandse toerisme. Dus de onderlinge banden op het niveau van de mensen, zeg ik het maar even, die zijn volgens mij wel goed. Op politiek bestuurlijk niveau is het wat rommeliger geweest. Misschien ook wel zijn er meer spanningen gekomen, ook door de interventies die we al eerder hebben besproken vanuit Den Haag. Maar die dus ook achteraf noodzakelijk zijn gebleken. De grotere aandacht voor de integriteit van het bestuur, de grotere aandacht meer aandacht voor overheidsfinanciën, de staatsschulden van Aruba, Curaçao en Sint Maarten die maar opliepen en er moest wat gebeuren. Die hebben dus met z'n allen, of gezamenlijk hebben ze ertoe geleid dat er op in ieder geval politiek niveau meer spanningen zijn gekomen. Dat hadden we misschien kunnen voorzien in 2010. Omdat ook we wel wisten dat de structurele problemen niet zouden worden opgelost door het simpelweg opheffen van het staatsverband van de Nederlandse Antillen. Dat dachten we op 10-10-10 zelf wel. Hè? Toen was er een hele optimistische, positieve sfeer van nu gaat het echt goed komen. Ja, nou ja goed, wat er op 10-10-10 is gebeurd is eigenlijk de wil van het volk is uitgevoerd. Men wilde af van het gezamenlijke verband van de Nederlandse Antillen, maar men wilde niet af van de band met Nederland. Men wilde niet, op Curaçao in ieder geval niet, het model van Bonaire hebben. Nou, in Bonaire hebben we ook gezien dat in de periode tussen 2010
En in 2015 kinderziektes waren. Nu gaat het structureel beter, maar daar was ook tijd voor nodig. En de problemen eigenlijk zijn voor Curaçao dan als autonoom land, die heeft dus de problemen van het land de Nederlandse Antillen voor een gedeelte geërfd. Wel met een gedeeltelijke schuldsanering, dat heeft wel geholpen. Maar de onderliggende problemen, de hoge overheidsuitgaven, het ambtenarenapparaat, bepaalde zaken die gewoon op dat moment ook op landelijk Nederlands Antillenniveau niet goed waren, die zijn ook wel Die kwamen gewoon terug op Curaçao. Die kwamen gewoon terug op Curaçao, ja. En daar is de afgelopen jaren, is er mede dankzij de interventies wat aan veranderd? Er is in ieder geval meer koers gekomen. Ja. Ik zeg, daar zijn kleine stapjes in gemaakt. Het CFT, daar zie je ook een lijn in. Het College Financieel Toezicht in Curaçao in ieder geval heeft daar in zijn adviezen ook wat over gezegd. Het gaat steeds beter, maar structureel gaat het beter, maar waarschijnlijk nog niet snel genoeg. En dat moet sneller. En hoe gaat dat gebeuren? We zitten nu natuurlijk in een hele lastige situatie met de COVID-19 crisis. Maar wat verwacht jij wat er de komende periode verder gaat gebeuren? Zullen we meer via interventies en via voorwaarden en dergelijke in een bepaalde koers komen? Ik denk dat inderdaad wel vanuit Den Haag dus in een bepaalde, en op advies vooral van het CFT, in een bepaalde richting wordt geduwd. Zorg dat je dat ambtenarenapparaat wat kleiner maakt. Zorg dat je je uitgaven onder controle hebt. Zorg dat je je inningsapparaat onder controle hebt. Maar we zullen wel zien, tenminste de verwachting is, en de echte sceptici die zullen ook zeggen, als je dat hebt gedaan, dan ben je er nog lang niet. En er zijn wel zaken die we ook niet helemaal onder controle hebben. Het is natuurlijk ook wel, want er is natuurlijk ook wel kritiek op deze aanpak. Je zou kunnen zeggen van, want een van de dingen die aan het begin van deze crisis vanuit Den Haag werd gezegd, was dat Aruba en Curaçao vooral hun economie maar moeten anders maken. Moeten inrichten. Niet zo afhankelijk van toerisme, niet zo afhankelijk van een olieaffinadij. Maar er zijn natuurlijk andere globale ontwikkelingen die natuurlijk maken dat die economie zo inklapt. Ik noem maar even strengere OECD-regels, waardoor het belastingstelsel moest worden herzien, dat de trustsector is verdwenen. Het vestigingsklimaat anders is geworden, de crisis in Venezuela, waar wij ook helemaal niets aan kunnen doen. Dus dat zijn allemaal factoren die we niet zomaar kunnen oplossen. Dus het is belangrijk om ons, zeg ik even vanuit Curaçao's perspectief en Arubaans perspectief, om ons huiswerk goed te doen. Zorgen dat we ons eigen huishouden wel goed op orde hebben. En dan gezamenlijk met Nederland eigenlijk gaan kijken hoe we de vervolgstap gaan maken. Want daarna is nog wel echt een hele grote sprong. Dat is de achterliggende gedachte van de groeistrategie natuurlijk. Ja. Om samen te groeien en samen een strategische richting op te gaan. Ja, en ik zou dan ook zeggen, dan horen wij ook heel graag hoe wij onze economie kunnen dat is makkelijker gezegd dan gedaan. En dus niet alleen maar afhankelijk te zijn van de toeristen die uit Europa of uit de regio komen. Nee, dat is. Maar ja, je moet ook kijken wie wat zegt. Of het vanuit het parlement in Nederland wordt gezegd. Of daadwerkelijk door een minister. Ik bedoel, iedereen kan wat zeggen. Maar sommige dingen hebben meer waarde, zeg maar, dan anderen. Ja, en ik denk ook wel, en wat je dus wel ziet. En ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Als je een huis gaat verbouwen, dan kun je het hele huis in één keer proberen te verbouwen. Dat is natuurlijk de beste en de snelste oplossing. Maar je zou ook per kamer kunnen gaan werken. En ik denk dat dat inderdaad de beste aanpak zou zijn. Dat je eerst intern moet kijken, zorgen dat de uitgaven onder controle zijn, zorgen dat het inningsapparaat goed werkt en dat de integriteit van het bestuur op orde is. Naar internationale maatstaven, want dat is wel wat we van elkaar mogen eisen. En daarna zien we langzamerhand wel verder. Ik heb nog één vraag over het boek. Ik heb er nog meer, maar ik stel nog maar één vraag. Je hebt gekeken naar de juridische achtergrond van de interventies, van waarom sommige zaken zijn verlopen zoals ze zijn verlopen. Ik
weet niet of je het daaruit kunt halen, maar de indruk bestaat bij veel mensen is dat het ook afhankelijk is van degene die net op dat moment verantwoordelijk is voor koninkrijksrelaties vanuit Nederland. Of er daadwerkelijk doorgepakt gaat worden of dat het minder hard gespeeld wordt. Ik noem een voorbeeld, in 2 december 2010, echt heel kort na 10-10-10, werd er al vanuit de Tweede Kamer aan de toenmalig minister Piet Donner gevraagd om in te grijpen. Als je dat achteraf terugkijkt is dat heel snel. Hij zei toen, daar moet Nederland zich terughoudend in opstellen. Andere mensen, je ziet het nu bij staatssecretaris Knops, die lijkt veel makkelijker naar interventies te gaan. Tenminste, dat is het beeld dat we krijgen. Is het afhankelijk van de persoon, van de gedrevenheid van de bewindvoerder op dat moment? Of zie je wel eenzelfde lijn daarin? Ik denk dat het vooral... nee, het hangt niet af van de persoon. Laten we daarmee beginnen. Ik denk wel dat de signatuur van de dan zittende Nederlandse regering, dat die wel een belangrijke rol, dat wel een belangrijke factor is daarin. Maar we moeten eerst even vooropstellen dat interventie vanuit het Koninkrijk in het autonome bestuur van Curaçao, Sint Maarten of Aruba, dat eigenlijk als een ultimum remedium wordt beschouwd. Dat is een laatste redmiddel. Het bestuur, eigenlijk is het in het statuut, zeker in de toelichting daarop, in 1954 was bedacht. Dat is echt de allerlaatste. Als het democratisch bestel zelf niet meer werkt, als de landen het zelf niet meer aankunnen, dan pas zou vanuit Nederland of vanuit Den Haag zou ingrijpen gerechtvaardigd zijn. Nou, daar zie je dus wel, daar is iets in veranderd, want we moeten niet meer wachten totdat het te laat is. Maar ik denk, als ik teruggrijp naar de woorden van minister Donner destijds in december, het was gewoon inderdaad ook echt te vroeg. En je zou andere sturingsmaatregelen of andere sturingsmiddelen moeten inzetten voordat je echt tot de harde maatregelen en eigenlijk de bottebel gaat inzetten om dan pas in te grijpen. Want je ziet wel dat nu met Knops, staatssecretaris Knops, zijn woorden zijn weliswaar wat van hardere toon als misschien een CDA-minister zou kunnen zijn. Dus dat is eigenlijk wat ik ook bedoel met de signatuur van de zittende het Nederlandse kabinet. Maar wat je wel ziet is dat er ook wel een traject aan vooraf gegaan is. Dus de advisering van het CFT, als het gaat om de financiën, de waarschuwingen die zijn gegeven of misschien de vragen die zijn gesteld vanuit Den Haag aan het bestuur. Dus daar gaan we echt wel lange ambtelijke trajecten aan vooraf. Er wordt nooit zomaar geïnterveneerd zonder overleg. Nee, dat weet ik natuurlijk niet zeker. Dus dat durf ik ook zo niet te zeggen. Maar het lijkt er in ieder geval niet op. Juist vanwege die terughoudendheid die verplicht is op basis van het statuut. Blijft mooi het statuut, hè? Ja, absoluut. Dankjewel. Okay. Ik bedank Albrecht Bakhuis voor het interview. Interessant. Een boek, een proefschrift. Autonomie, toezicht en interventie in de Caribische landen van het Koninkrijk der Nederlanden. Voor iedereen die geïnteresseerd is in een interessant onderwerp. En bedankt voor het interessante interview. Dag. Graag gedaan. Dit was Extra Journaal. Speciaal. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal. Vers van de pers.